Welkom iedereen, weer een nieuwe aflevering van AstroChain. Vandaag de Arc Sewer Management, zone 9. Ja, we gaan het riool in. Waarom heb je altijd in een dystopian wereld altijd een riool? Wat, ik wil bijna zeggen, bijna een olifant doorheen kan lopen? Ik weet niet. Ik vind het zo raar waarom sommige riolen zo groot zijn. Maar bijvoorbeeld in Nederland heb je van die hele inimini riooltjes. Even kijken, laten we even kijken wat wij doen. Brenda is pretty far from here, right? And from the looks of it, every obvious route to her location is on Fatberg Sewer. Oh, dat zit in Japan. Is a massive underground waterway and water storage built by the Japanese government to protect Tokyo from flooding during Japan's severe monsoon seasons. En dan kan ik het heel goed begrijpen dat jij zulke grote riolen hebt, want dan kan het water ook gewoon weg. En dan kan je dit ook gewoon een periode lang onder water laten staan. Want hier zit niks. Meer van het water kan een kant op. Dan snap ik het ook. Maar anders snap ik niet waarom je zo'n groot riool wil hebben. Wat ik ook niet snap is waarom je hier een ladder voor nodig hebt. Maak een fucking trap, man. Ja, ik weet alleen niet meer of iemand deze ook de bullshit kon doen. Dus gewoon langs mensen heen lopen. Ik ben niet ver genoeg op afstand. Volgens mij kan ik hier gewoon nog steeds rondlopen. Oeh, rare material code. Kijk, daar hebben we nog wat aan. Waar kunnen wij allemaal langs? Nou, daar niet. Het is een beetje geinig dat de iris niet aangeeft wat water is. Liu? Valt niet op. Gewoon lopen, lopen. Fuck it. Gewoon negeren, lopen. Ah, daar was het. Dit keer, als ze je zien, omdat jij samenwerkt met Olive, geeft je minder mogelijkheden. Dus als je wordt gezien, begin maar gewoon weer vanaf nul. En dat is best jammer. En heel kut. En jammer. Nou ja, het is een gigantische deur, dus... Nou, dan weten we wat we moeten doen. We moeten naar de controlkamer. Nou, moet jij eens opletten wat een dead end is. Dat is het mooiste. De Legion ziet niemand. Dus als je het in één keer goed kan doen. Kom op. Ja. Alliop. En alle drie zitten direct vast. Nou. Fuck off met je dead end. Alliop. En gaan we nog naar een nuttige plek toe? Of is het alleen maar voor een red matter? Lijkt me alleen red matter. Oké. Jammer. Ik had graag iets anders gezien, maar oké, prima. Nou, eerst even wat red met erop halen en dan gaan we even luisteren wat Jut en Jul hier te zeggen hebben. Hallo Jut en Jul. Ik duw jullie aan de kant, het valt niet op. Whisper, kom op, dichterbij. Whisper. Zeggen jullie nog wat of is het alleen maar gewoon... Ja, oké. Het is alleen maar onzin. Duidelijk. Outbind.
Juppakee. En die was ook doodlopend. Handig. Heel handig weer. Waarom is alles nou weer zo doodlopend? Doodlopend, doodlopend. En dat mag weer niet. Jammer. Nou ja. Tenminste een nieuwe chest. Met een paar medicine. Oké. Handig. Handig. En ging net niet goed. Heel jammer weer. Ik wil iedereen vastbinden. Gewoon iedereen... Om geen nuttige reden gewoon iedereen vastbinden. Da-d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 a. Ik ben een klootzak met deze dingen, echt. Gewoon fuck enig idee van aanklooien. Gewoon fuck it. Iedereen vastbinden omdat het kan. Alleen, ja, we konden niet zoveel ver, dus we moeten even zo langs. Ik vind het ook zo leuk dat je zoveel mogelijkheden hebt om te verschuilen. Alleen de beste tactiek is gewoon alles vast te binden. Zo achterlijk, maar ja, het werkt, dus... Als het dom is, maar het werkt, dan is het niet dom. Ah, daar hebben we de control panel. Met een paar extra characters erbij dus. Vastbinden. Huppakee. Klaar. Nou jongens. Veel plezier hier. Want oh shit. Control panel. Ja ja. En het water gaat leeg. Mooi. Nou, kunnen we mooi het kanaal gebruiken. Nou ja, ik kan je een betere doen. Ik kan hem gewoon weer vastbinden. Zoals de rest van alle guards hier. Hoppakee. Nou, je kan langs. En nog even de laatste gate schoonmaken. Dus gate schoonmaken. En bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Laters.